De dag worden van vandaag. Al is het donker om mij heen, de Heer is mijn licht. Micha 7 vers 8. Al is het donker om me heen, de Heer is mijn licht. U bent allen kinderen van het licht en van de dag. 1 Thessalonicenzen 5 vers 5. U bent allen kinderen van het licht en van de dag. Vader in de hemel, U die de schepper van hemel en aarde bent. U die onze heilbrenger bent. U die onze trooster bent. Onze voorziener. Tot U komen wij om U dank, lof en eer te brengen. Voor weer een nieuwe dag. Voor weer een nieuwe hoop. Voor u, dat U het licht bent op ons pad. Dat we met U mogen gaan en staan, o Vader. In Uw woord mogen blijven. Dat U mogen bidden. Om alles te toetsen wat op ons afkomt. Alles wat ons angstig maakt. Alles waarin we twijfelen. Dat we het mogen leggen in uw handen, Vader. En u zorgt. U zorgt voor heel de schepping. U leidt ons. U voedt ons. En u beschermt ons. Vader, wat een heilsboodschap. En dit mogen wij verkondigen aan een ieder die u nog niet kent. Aan een ieder die angstig is. Een ieder die bedroefd is. Een ieder die radeloos is. Maar ook een ieder die vandaag jarig is. Die iets te vieren heeft. Vader, we geven ze aan u. We bidden voor hen. En wij vragen u om uw zegen ook op hen te leggen, o Vader. Dat u ook hen helpt, zoals u ons helpt, o Vader. Om te gaan in uw licht. Omdat uw woord een lamp is voor onze voet. En een licht op onze pad. En op uw pad mogen we gaan. En we mogen al onze activiteiten aan u geven. Daar waar het veilig is. En dat u ons leidt. Leidt ons, Heer. En zend ons waar u wil dat we moeten gaan. Waar u wil dat we hulp moeten verlenen. En wij gaan in die genade. Omdat wij een verlosser, een bevrijder hebben. In uw Zoon Jezus Christus. Dank u daarvoor, Heer. In de machtige naam van uw Zoon, Jezus Christus. Amen, ja, amen.